hou ervan. Ik hou ervan. Naksi yan eh. Ik hou ervan. Kakapurag. Ja, Ko, abi TV. Ik Jij zoek van dat mij. kak. Nou moet ik weer die politie bellen. Want ik dacht van, niet als jij. Die ben jullie oom, het gaat ons aan. Niet zo Ik ga weer nou een gift sturen. Ik ga nou sturen. Ik ga nou sturen. Away, Ja. maar Die maar niet nog hoe Ik te ga nou. gift Oh, baie mensen joinen live gaan hè? Wat gaat Ah, je zei niet iemand om lang term ook via. Jee, lang term follow je. Walang terong. Is hem ook krijgen? Is hem ook krijgen? Dank je. Stuur die een roos. Ah, zit hem. Ah, Zola. Ja. Zola. Zola. Je moet bouwen hoor. Man, Kijk ik wil die. niet met mijn oom spelen. Oom, ik ga nu komen bless recht. Ik Is hem ook krijgen? ik heb nog geen gematcht vandaag. Is hem ook krijgen? Kan jij die leeuw sturen? Wie, Ja? ik kan niet nieuws sturen, maar ik kan een Galaxy gooien. Nee, ik kan veel smart. Ik kan veel smart zo 10